Het is fantastisch gegaan. We zijn na 2-3 jaar heel hard werken om het voor elkaar te krijgen. Alle partijen bij elkaar te krijgen, publiek en privaat, is het ons gelukt om te beginnen aan een project wat nu 2 jaar gaat duren. En we zijn daar ongelooflijk trots op en de wereld kijkt letterlijk met ons mee. Ik heb begrepen dat er inderdaad mensen van andere eilanden zijn. Maar er zijn ook mensen uit de Verenigde Staten en uit Uruguay. Hebben interesse in dit systeem. Er zijn interesses in het Midden-Oosten. Landen die ook grote airports bouwen en daar ook interesse hebben om te kijken wat wij doen en hoe we dit uitrollen. En zij gaan ons volgen de komende 2 jaar om eventueel een kopie te maken hiervan of een versie hiervan. Heel belangrijk, onze partners zijn onder andere KLM en Schiphol, Land Aruba met Reina Beatrix. Maar KLM en Schiphol hebben hier aan meegedaan, niet omdat ze zoveel van Aruba houden alleen, maar ook omdat ze daar direct interesse in hebben. En omdat Schiphol al gaat kijken of ze dit ook kunnen uitrollen. Dat is net ook door de heer Nijhuis, de CEO van Schiphol, aangehaald. Vanaf maandag kunnen de mensen die met KLM vliegen door de gehele Happy Flow. En ik meen vanaf dit weekend kunnen de mensen die niet met KLM vliegen, maar een Europees paspoort hebben en 18 plus zijn, kunnen door de poortjes. We gaan dus eigenlijk openen we 2 dingen hier. We openen de Happy Flow, dat is voor de KLM vlucht, vanaf check-in, backdrop, border control en boarding. Maar als de KLM niet vliegt, staat er bij grens, bij aankomst en bij vertrek, staan nu automatische grenspassagepoorten. En dan kunnen straks alle Nederlanders en Amerikanen en Canadezen, 18 plus, kunnen daar zelfstandig de grens passeren. Dus dat zal een grote verlichting geven voor de druk op aankomst en op vertrek. En dat kan buiten de uren om van de KLM. Dus we hebben eigenlijk 2 dingen in 1 geopend. Wij zijn ervan overtuigd dat wat we met Happy Flow bouwen, kijkend naar het feit dat Schiphol hier ook in geïnteresseerd is, dat we zaken aan elkaar kunnen gaan koppelen en hier wellicht een pre-clearance voor Europa mee kunnen realiseren. Het geeft heel veel mogelijkheden om dit te doen. En met name wat ook aangehaald is door de sprekers, heel belangrijk is, we gaan heel zorgvuldig om met de privacy van de passagiers. Dus het is wat dat betreft ook heel veilig.